Goedenavond, het is Bevrijdingsdag en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Het is 5 mei en dat betekent dat we de vrijheid vieren in heel Zeeland, maar ook hier in Vlissingen bij het Bevrijdingsfestival. En achter mij trapt de Jossie Band af. De bandleden kwamen vanmorgen per helikopter in Vlissingen aan. Hoe was het? Gaaf, zo gaaf. En toen moesten ze nog aan de bak, samen met zangeres Maan. Nou echt, ik ben zo trots op iedereen hoe het gegaan is. Naast de muzikale optredens werd zoals ieder jaar ook de Van Randwijk-lezing gehouden in de Sint-Jacobskerk in Vlissingen. Schrijver, historicus en journalist Geert Mak sprak zich duidelijk uit over de huidige situatie in de wereld. Met name over president Trump. Kunnen we deze dagen nog werkelijk herdenken en vieren zonder schaamte? Terwijl wij nu compleet verslaafd zijn geraakt aan een Amerikaanse tv-serie. Het was gelijk duidelijk om wie het ging. Omdat ik het verschrikkelijk vind wat er op dit moment in de wereld gebeurt. Maar hij eindigde met een hoopvolle boodschap. Niemand is verschoond van de plicht om een goed mens te zijn. En nee, niet bang zijn, moedig blijven. Vanavond zijn er in Vlissingen nog optredens van Kenny B, Freddy Morera en André Hazes. Je volgt het Bevrijdingsfestival Zeeland nog via ons liveblog op de website, de app of op onze socials. Het zwemseizoen op Tolen is vandaag weer begonnen. Zwembad Haastingen in Sint Maartensdijk is weer open en zwembad De Spetter volgt over een paar weken. Het was vandaag niet echt zwemweer, maar dat weerhield de jeugd er niet van om een duik te wagen. Het duurde ook voor mijn part heel lang voordat het eindelijk weer open ging. En vorige week was het wel wat lekkerder weer, maar het is eindelijk open. Ja, ik heb er ook heel lang op gewacht. Thuis heb ik ook wel een zwembad, maar die is heel erg klein. Dus dan is dit natuurlijk stikleuk. Ik vond het eigenlijk best wel leuk dat hij open ging. Eigenlijk moest ik vanmiddag werken, maar ik heb het maar afgezegd. Vanwege werkzaamheden is zwembad De Spetter nu nog gesloten, maar dat duurt niet lang meer. Ja, klopt. En tot die tijd kunnen zwemleskinderen hier terecht. Er is een mail nagestuurd naar alle ouders, dus dat we in ieder geval alle kinderen 1 dag kunnen garanderen. En in de loop, als de Spetter zo meteen weer open gaat, dan gaat daar ook alles weer gewoon volgens schema lopen. Half juni moet het werk in De Spetter klaar zijn en kan ook dat zwembad op Tolen weer open. Een penibele situatie voor de turnsters van Turnschool Zeeland. Het is nog maar de vraag hoe lang ze in dit gebouw mogen blijven. Ja, we hebben tot nu toe niet zwart op wit dat we eruit moeten, per se. We hebben ook niet zwart op wit dat we nog een aantal jaren mogen blijven zitten. Wat wel zwart op wit staat, is dat de gemeente Vlissingen dit gebouw gaat slopen. En het liefst voor het einde van 2026. Maar ja, waar moeten de turnsters dan heen? Nou, we zijn bezig met de ontwikkeling van een sporthal op Weijenvliet. Bij de middelbare scholen in Vlissingen. En we zijn aan het kijken samen met het bestuur van de turnschool of ze ook daar een plek kunnen krijgen. Een nieuwe zaal dus. En dat klinkt als muziek in de oren. Want het huidige gebouw is er niet eentje om over naar huis te schrijven. 1 goede zomerse regenbui en dan? Dan is het nat. Dus we hebben hier, waar ernstige lekkage hebben we een heel groot zeil gespannen. Daar in de hoek, die plaat is niet voor niks gebogen. Nou, en dit is de aanloop van de sprong. En onze landing is tegen de meterkast. En daar hebben we ook matten tegen aangezet. Dit is niet voor niks. Als je dit wegschroeft, dan krijg je dit te zien. Alles brokkelt af. Dus ja, het is wel aangepast. Maar wat betreft die nieuwe zaal, die is pas af in 2028. En nee, de turnsters worden niet zomaar op straat gezet, maar het levert wel stress op. Ja, wat gebeurt er in de tussentijd? Dat zijn dingen waar wij wel mee zitten. Dat zijn vraagtekens die wij hebben. Dus vraagt de turnschool om meer duidelijkheid, zodat ze met goede moed kunnen beginnen aan het nieuwe turnseizoen. Zeg je stadhuis Terneuzen, dan zeg je gemeentebode Kees. 26 jaar lang was hij het gezicht van het veelbesproken gebouw. Maar nu gaat hij met pensioen. Je bent bode en dan behoor je zichtbaar te zijn.
Dat is nu maar zo. Als je natuurlijk achter een kolom gaat zitten, ja, dan valt het niet op. Gaat niemand iets aan je vragen. Dat is nu maar zo. En ik had de neiging om overal een beetje rond te lopen en hier en daar eens een praatje te maken. Praatjes maken, dat deed hij graag. Hij gaat dan ook het omgaan met mensen het meeste missen. Wat we niet gaan missen, is 's morgens vroege dienst doen. Dat ga ik niet missen, mocht dat de volgende vraag zijn. Dagdienst gaat prima. 's Avonds laat, net als hier zo bijvoorbeeld. Heerlijk. En dat er veel reuring is, veel beweging is, prima. Maar niet 's morgens vroeg. Dus dat ben ik straks vanaf. Dat wordt straks uitslapen en motorrijden. Want dat zijn de pensioenplannen van Kees. En af en toe terugdenken aan het hoogtepunt van zijn carrière. Passion. Ja. Hoe het gebouw, bijvoorbeeld het stadhuis helemaal belicht werd. Die mensen er van boven stonden, die dames er van boven stonden, dat koor. Prachtig mooi. Echt, ja, ik vond het heel bijzonder. Zonder meer. Ja, ik had er allerlei superlatieven voor gaan gebruiken, maar ik vond het gewoon geweldig. Vandaag heeft Kees zijn laatste werkdag, maar eind deze week heeft hij nog een feestje met collega's. We begonnen deze bevrijdingsdag met best wel veel bewolking. Maar in de loop van de ochtend kwamen er opklaringen vanuit het noorden. En vanmiddag liet de zon zich daarbij vooral in de westelijke helft van Zeeland geregeld zien. Vannacht neemt de bewolking opnieuw weer toe. En later vannacht kan er ook wat regen vallen. En morgen schuurt er een front tegen Zeeland aan. En daarbij zal vooral in het oosten van de provincie wat regen vallen. En later ook in het midden. Het blijft erbij dus aan de koele kant door de bewolking met maximumtemperaturen van 13 tot 15 graden. En er komt een vrij krachtige noordoostenwind te staan. De dagen daarna wordt het allemaal weer wat beter. Die verlopen rustiger en zonniger. En vanaf vrijdag loopt de temperatuur ook weer op en wordt het merkbaar warmer. En tot zover het Zeeuwse nieuws en het weer van vandaag. Meer natuurlijk altijd te vinden online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een heel mooie avond.